De twa beste Friese terrassen zitten naast elkaar op de markt in Snits. Bij Bommel en onder de Linden zit je blik benoffelijk en de bediening is goed. Het zit hier al hartstikke af. En wat maakt het je nou zo? Nou ja, we zitten lekker binnen de stad en we zeggen alles nou. We kunnen heel goed praten wie er voorbij gaat. Wist je wel dat onder de Linden het terras hier in de top 100 zit van beste terrassen? Ja, dat heb ik gelezen. Ja. Oké. Okay. Ja. Maar je neist is de beste van heel Noord-Nederland. Ja, die, maar ja, goed, dit is ons. Dit is ons terras. Ja, we zijn er veel mee bezig. We doen trainingen in het begin van het seizoen. En nou, proberen ja, toch altijd weer in die lijst terecht te komen. En dit is nu de 7e keer, dus dat is nou, prachtig constant. Dus, ja. En is dat constant een concurrentie met de Borlje? Ja, stiekem is dat toch wel een beetje zo. En ja, op dit moment heeft onze buurman wel beter gescoord dan ons. We gunnen het er van harte, maar we hadden liever zelf die positie genomen. Natuurlijk. Maar dat wikselt ik nog wel eens? Ja, dat gaat wel eens wat op en neer inderdaad. Houdt het je überhaupt heel erg bezig, zo'n terrasverkiezing? Ja, het houdt je natuurlijk wel bezig. Je gaat wel zeg maar, ja, er meer op letten. Maar je weet nooit wie de mystery guest is, dus je moet het altijd goed doen. Ja, dat maakt het zo eerlijk natuurlijk. Ja, ja klopt. Dus, maar we hebben er met ons team hard voor getraind en gewerkt. En dan zie je het resultaat ook. Dus daar ben je maar blij mee? Ja, we zijn er hartstikke blij mee. Ja. Wat binnenpunten werd ze op letten? Of wat Jim vast zei van, daar letten wij op en dat willen we graag goed doen? Nou, hoe netjes ziet het terras eruit? Hoe is de bediening? Wordt er meegedacht? Ja, worden gevraagd om een herhalingsbestelling en een uitstraling, stand, ligging, overal. Ja, er zijn heel veel punten waarop gelet. Ja, ze doen het met een mystery guest en ze letten wel op bepaalde punten. Dus flesjes uitschenken, hoe staat het veeltje en daar hebben wij gewoon heel veel aandacht aan besteed.